De Heer zij met u en met uw geest. Het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Marcus. Lof zij u Christus. In die tijd riep Jezus de 12 bij zich en begon hun 2 aan 2 uit te zenden. Hij gaf hun macht over de onreine geesten en verbood hun iets anders mee te nemen voor onderweg dan alleen 1 stok. Geen voedsel, geen reiszak, geen kopergeld in hun gordel. Wel moogt je sandalen dragen, maar trekt geen dubbele kleding aan. Hij zei verder, als je ergens aan huis binnengaat, blijf daar tot je weer afreist. En is er een plaats waar men u niet ontvangt en niet naar u luistert, gaat daar dan weg en schud het stof van uw voeten als een getuigenis tegen hen. Zij vertrokken om te prediken dat men zich moest bekeren. Ze dreven veel duivels uit, zalfden veel zieken met olie en genazen hen. Zo spreekt de Heer, en wij danken God. Beste kijker en luisteraar, we leven in een wereld waarin heel veel tot ons komt via beelden. U bent daar zelf vandaag weer één van. Beeld en geluid. Kinderen zien al niet anders na hun geboorte de laatste jaren. Zodra ze uit de luieren zijn gegroeid, weten ze al dat vader, moeder, broer of zus of wie dan ook altijd met zijn apparaatje bezig is. Een iPhone, een tablet, een laptop, groot scherm, moet allemaal met corona, ze zien dat. En daarmee wordt gecommuniceerd. Het gesprek van mens op mens gaat altijd via geluid en beeld. Iemand in huis hebben is niet altijd meer een must. En u snapt al wat u kunt gaan doen, zodra ze even wat mondiger worden, bezig gehouden moeten worden, krijgen ze al zo'n ding in de hand. Kunnen ze al meteen mee spelen. Kan heel goed zijn voor de educatie. Interessante dingen die misschien wel op zo'n apparaat verschijnen. Het is ook vaak een bezighouderij. Een nieuwe opvangmoeder, laten we maar zeggen. Dat leert ons dat het heel ver kan gaan met onze kinderen. Ze zijn zo gewend aan beeld en geluid dat het volgende voorval voor de hand ligt. Een moeder was haar stem kwijt. En als vader thuis komt na zijn werk, vraagt hij hoe het met mama is aan de kinderen. En wat zeggen deze? Het beeld is wel goed, maar het geluid doet het niet. Om te zeggen hoe opvoeden en vormen gaat via horen en zien. En door de beleving die daarop volgt. Dat is geen verwijt of aanklacht, we constateren dat. Vandaag hoorde u met mij in het evangelie dat mensen Jezus in beeld brengt. Hij roept apostelen om ze uit te zenden. Zij moeten hem als het ware vertegenwoordigen, zichtbaar maken. Ze moeten woord en beeld vormen van een gelovige levensweg. In uw leven, vermoed ik, werd dit overgenomen door de priesters, die beeldvormig aanwezig waren in de gemeenschappen. Of u nu deken, pastoor of kaplaan was, je werd overal gezien en bij betrokken. Niet alleen in de kerken waar nog vele mensen hen volgden en hoorden. Ze steunden de leerkrachten op school waar ze les gaven. Ze waren zichtbaar in het straatbeeld met tal van feesten die werden gehouden, met name bij de bronk, de processies. Maar ook in het verenigingsleven. Ze zaten er altijd weer bij. En bij elke jaarvergadering moest ook de pastoor of de kaplaan, de geestelijk adviseur, een woordje voeren. De mensen kenden hen en ze werden gezien. Het leven werd daardoor gelovig, tussen haakjes zeg ik dan, ingevuld. Nu is dat allemaal vervaagd, dat weet u ook. Kerken zijn nagenoeg bijna leeg.
Priesters zijn er in mindere mate, verdeeld over vele grote werkgebieden, waardoor ze lang niet meer zo zichtbaar zijn. En dat alles vertaalt zich ook naar onze woningen toe. Niet alleen dat steeds minder mensen uit hun woning naar de kerken komen, maar ook dat ze in de woningen zelf niet meer de kerk aanwezig hebben. U weet hoe dat vroeger was. Ging je in een woning je intrek nemen, werd heel snel het Heilig Hart geplaatst. De intronisatie van het Heilig Hart. Het was een familiemoment en het hoorde erbij, bij de geloofsweg. Nu ben je blij als je nog een kruisbeeldje ziet hangen. Wat men daarmee doet, weet je niet. En vaak sta ik op de vensterbank of ergens in de kamer. Een heel groot Boeddhabeeld. En dan hangt er zo'n klein kruisje. Wie zullen ze nu volgen in die woning? Het is altijd weer een vraag. En de gevolgen zijn het onze jonge mensen amper nog met geloof in contact komen. Het is voor hen niet meer gehoord. Het is ook geen beeld meer. Ook dat is een constatering, geen aanklacht. En daarmee is geloof in onze samenleving uiterst oppervlakkig aan het worden. En u als kijker, kijkt u vandaag voor uzelf? Of kijkt u om te ontvangen, om te kunnen doorgeven? Het eerste is natuurlijk prima. Compliment, houden zo. De mensen achter de camera doen hun best om dat telkens weer u te kunnen brengen. Maar het moet niet alleen passief blijven. Het zou jammer zijn. Zoals de cameramensen een missie hebben om het uit te dragen in woord en beeld. Zo bent u van Gods wegen, wist u dat, ook genodigd. En dan kunt u wel zeggen, ja, maar ik kan toch niet de straat opgaan? Nee. Ik kan het toch niet van de daken schrijven? Nee. Bij mij komt die camera niet in beeld om te kunnen getuigen van mijn geloof. Nee. Maar u hebt zoveel andere kansen om toch iets te laten blijken dat u dat geloof nog altijd de moeite waard vindt. De Christus moet leven van boodschappers. En waarom zou u geen boodschapper kunnen zijn? Het hoeft niet met geweldige kennis van de Heilige Schrift. Een simpel kruisteken bij de maaltijd. Dat kleinkinderen vragen, waarom doet u dat? En dan kunt u iets vertellen. Dat alles uiteindelijk geschenk is. Weliswaar moet je ervoor betalen, zeggen ze wel tegen de kinderen. Maar toch, het voedsel is er. God heeft in alles voorzien. En zo kunnen we met kleine tekens altijd doorgaan. Een kaarsje aansteken. Waarom doet u dat? Omdat wij een lichtpuntje krijgen van de Christus. Het eeuwige licht. Die met Pasen uit de dood is opgestaan. En dat licht liet zien. Om te zeggen, er is leven. Leven na de dood. En dan komt God in beeld via u. Wat zou dat fantastisch zijn. Als ook de rijpere generatie. Die denkt dat ze niets meer kunnen. Nog missionaris zich kunnen weten. Probeer het maar eens. Het zal u voldoening geven. Fijne zondag.